wanneer je het platform mag betreden. Hou je tassen, halsbarrière, ook uit je zakken, leg je onder je flightmachine, zodat tijdens de vlucht niets in het luchtruim kan komen. En dan nog een zeer essentieel punt. Sluit je beugel. En wanneer je loskomt van de grond, gaat je vlucht echt van start. Follow your senses. Pak de hendels op de vleugels. Beweeg ze heen en weer. En met de nodige oefening zul je als een donder trilling op je eigen as draaien. Wonderful. En weet, hoe vaker je op je as stond, hoe hoger het resultaat op je perfectament. Oh ja, en natuurlijk. Oder die immer noch so stramm sind über einem Jahr, finde ich heftig. Ja, aber im Tripsel kannst du einfach nur die Hand drauflegen, das reicht. Ja, ja. Ja, ja, ja. Gar nicht